Een finale op dit field. LKC Sonneborg, de organiseerde vereniging, had er echt zijn best verdienen om er een mooie arena van te marchen. En dit is een van de finalisten, Menno van Swieten, deze Pieter Hiemstra en Jouke Bosje, verrassend in de finale. Het is Martijn Olijnsma, Tekert Hiemstra en Thomas van Suden. 3-1 komt de parcours van Menno van Swieten voor. En hier wordt het toch 3 eerste gelijk. Komen we waarom in de wedstrijd, zoals de retourslag van Martijn Olijnsma. Dit is Menno van Swieten, brengt hem voorin bij Tekert Hiemstra. En dat is toch de zienkracht van dit seizoen. En zwaar maar deze slag voor dat hij parcours alweer mooi Fjouwer om het rijden voorkomt. Fjouwer om het rijden en 6-2 dan de voorsprong van dit parcours van Martijn Olijnsma. Brengt de bal voorin bij Renze Pieter Hiemstra. Maar Tekert Hiemstra zit goed op zijn plak. Zwaar ervoor dat de keert net voorbij is. En de trein om in achterstaan is op Fotvagen. Ze staan maar 4 om het rijden voor. En dit is Tekert Hiemstra op Jouke Bosje. Die slaat die bal kweer. Zit er net in de wedstrijd. Een goede die keert. Maar de parcours van Menno van Swieten zit op het D. 4 voor het rijden en 6-2. Van Swieten keert een hele goede die. Maar deze bal brengt de boeten. Dus keert de wees naar het parcours van Olijnsma, Hiemstra en Van Suden. Kening van de oude hooppartij waard Tekert Hiemstra.